Het Limburgs Museum is nu helaas gesloten, maar ik kan jullie toch iets interessants laten zien over de Limburgse geschiedenis. Ik sta nu in Mesniel. Achter mij zien jullie een echt middeleeuws kasteel. En dat is gebouwd in de 14e en de 15e eeuw. Vroeger werd dit kasteel gebruikt als een soort van vluchttoren. Als er dan gevaar was, dan mochten de mensen uit de buurt, die mochten allemaal hier naartoe komen en hier komen schuilen. Het kasteel is zoals je ziet heel hoog en het heeft dan ook verschillende verdiepingen. Helemaal onder is een kelder. En daarboven hadden ze dan de slaapkamers en de woonkamer. En wat wel grappig is en ook heel goed om te zien, is daar in de gevel boven het tweede raam, dan zie je een uitbouwsel. Nou, dat uitbouwsel dat was vroeger de wc. Met sowieso een gat erin. En dan als de mensen erop gingen zitten, dan poepten ze zo de slotgracht in. Lekker hè? Ik sta nu in de grote tuin van het kasteel. Dat was vroeger de boomgaard. Dus daar stonden allemaal fruitbomen. En hier zie je de schuur. Dat werd vroeger gebruikt voor de opslag van de oogst. En wat wel leuk is, hier zie je een heel klein huisje. Dat was vroeger het bakhuisje. En het bakhuisje stond altijd los van het kasteel. Stel je voor dat de brand zou uitbreken. Ja, dan wil je dat natuurlijk niet in je kasteel hebben. Dus in de loop van de tijd heeft eigenlijk het kasteel voor verschillende doelen gediend. Hè? Dus een plek waar je naartoe kon vluchten, maar later ook als een soort van woonkasteel.